van de rol gewonnen. Ik noem het in paleis, ik kan met niemand spelen, ik wou dat ik ziekte kreeg. Opeens gaat de bel en Willem doet open. Goedendag. Hallo. Ik ben prinses Anastasia. Ik ben verdwaald. En ook nog eens heel nat geregend. Zou ik misschien van uw gastvrijheid gebruik mogen maken? Maar natuurlijk. Welkom in het paleis van koning Valdisperts en koningin Camilla. Ze zijn er even niet, ze zijn op statiebezoek. Mevrouw Krek, je moet het met mij doen. Maar ik ben Willem Alejandro, de kroonprins. Oh, nou, aangenaam kennis te maken. Zeg, zullen we elkaar tutoyeren? Oh, dat vind ik geen enkel probleem. Namelijk gek op lezen. Huh? En een uiltje knappen op zijn tijd. Vinden we ook lekker. Even lekker slapen, weet je wel, s'avonds of s'middags. Oh, nou, dat is ook toevallig. Ik hou het ook ontzettend van lezen. Niet waar. En van slapen. Zeg, wat hebben wij een hoop gemeen. Echt, hè? Veel, hoor. Zitten we dan? Hey, gezellig. Ja. Mag je wat te drinken aanbieden? Heb je trek in iets? Een boterhammetje met kaas en kaviaar zou er wel in gaan. Oh, echt? En misschien heb je een pyjamaatje voor me, want die heb ik niet bij me. Oh, dat is geen enkel probleem hoor. Komt in orde. De avond was erg gezellig en langzaam maar zeker werd prins Willem steeds meer gecharmeerd van Anastasia. Eigenlijk wilde hij wel verkering met haar, maar hij wist hoe moeilijk zijn moeder kon zijn. Dus besloot hij zijn moeder te bellen. Moet je luisteren. Prinses Anastasia is bij ons nou op visite. En ik ben verliefd, mama. Ik zou haar graag verkering willen vragen. Mag dat van jou? Maar liefje, dat kan je toch niet zomaar doen? Ik bedoel, we weten toch niet of zij prinses is? Straks is zij een bedriegster. En is zij uit op al ons geld en alle de juwelen natuurlijk? Nee, dat kunnen we toch niet doen? Maar mama, ik heb er een heel goed gevoel bij hoor, bij prinses Anastasia. Was er maar een manier om het jou te bewijzen dat het een prinses is? Nou, daar is natuurlijk wel een manier om dat te bewijzen. Echt waar? Kom eens even wat dichterbij en ja? Luister heel goed naar wat ik zeg. Vertel. Hey, als jij straks in de keuken een groene erwt pakt, ja? Die moet jij in de matras stoppen, helemaal onderaan. 23 matrassen daarbovenop. Zoveel? Ja, en dan gaat zij slapen. Ja. Dan kun je slapen. Huh? En als zij morgen wakker wordt, moet jij kijken of zij pijn in die rug hebt. Waarom? Niet goed geslapen?
Nou, dan weet je genoeg. Wat dan weet ik is het een echte prinses, hè? Oh. Ja, heel veel succes, dank je, man. Hey, dag. Tot snel, hè. Tot gauw. Willem maakte het bed klaar. En Anastasia begreep er geen jota van. Maar zij was te moe om in discussie te gaan. Ze klom de trap op en viel meteen in slaap. Tenminste, dat probeerde ze wel, maar er was iets mis met dat bed. Er lagen dan wel heel veel matrassen op elkaar, maar op de een of andere manier voelde het alsof ze op een keiharde rots lag. Ze draaide, ze woelde, ze steunde en kreunde. Wat ze ook probeerde, niets hielp. En Anastasia sliep die nacht afschuwelijk. De ochtend brak aan en Willem riep Anastasia voor het ontbijt. Anastasia, eten! Kom je naar beneden? Ja, kom maar aan. Goedemorgen, prinses. Heb je goed geslapen? Nou, je weet dat een prinses natuurlijk nooit mag liegen. Ik heb waardeloos geslapen. Oh, het leek wel of er een baksteen in mijn bed lag, zeg. Oh, mijn rug. En dat met die 23 matrassen. Je begrijpt dat Willem een gat in de lucht sprong toen hij dat hoorde. Wat goed om dat te horen. Ja, sorry hoor, het klinkt misschien een beetje onbeleefd, maar moet je luisteren. Het zit namelijk zo. Willem vertelde het hele plan aan Anastasia. Nou zeg, dat is toch niet te geloven? Dus jij vertrouwde mij niet? Wat een waardeloos mannetje ben jij, zeg. Niet zo pralen, Anastasia. Ik kon er niks aan doen. Het moest van mijn moeder. Ik moest je gewoon getist hebben. Oh, nou zeg. Nou, we zoeken het maar uit. Oh, Anastasia, toe. Als ik je nou beloof dat ik 5 jaar lang de afwas doe, zullen we dan wel met elkaar gaan trouwen? Oh, als je belooft dat je ook zult afdrogen... Vooruit dan maar. Laten we trouwen, nu meteen. Die dag nog trouwden Anastasia en Willem met elkaar. Het was een gelukkig huwelijk. Ze kregen 6 dochters. 4 zoons, 48 labradors, 72 huiskatten, 195 goudvissen, 328 konijnen en 1500 kuifjes. En ze leefden nog lang en gelukkig.